Het is net 4 uur geweest, wat betekent dat de jaarlijkse braderie in Schagen weer van start is gegaan. Tot vanavond 9 uur staan er in het centrum ruim 100 kramen. Het is perfect braderie weer, kortom, het zal een topdrukte in Schagen worden. Vandaag gaan we met de bezoekers van de braderie het vraag- en antwoordspel spelen. Wat ontbreekt er nog in uw koopjescollectie? Nou, heel veel. Zoals? Schoenen en een driekwart broek. En, nou, we staan hier toevallig tegenover een schoenenkraam. Dus ja, weet ik. Daar ben ik al aan het passen geweest. Hij zat er niet tussen, helaas. En heeft u al wat gekocht? Want u loopt hier met tassen. En... We hebben ik heb een overhemd voor mijn man meegenomen. Ik mocht weg, dus ik denk, laat ik eens lief zijn. Helemaal niet, want ik was niet op koopjesjacht. Wat was u dan van plan hier te gaan doen? Gewoon gezellig eventjes over de markt. Ja, een paar nieuwe schoenen. En heeft u die al gezien hier op de markt? Nee, we hebben één rondje gelopen, want we moeten ook hier zitten. Dus we gaan nog wel een rondje lopen. Nou, ik hoop dat u mooie schoenen vindt. Ja, ik ook. Dat is een hele goeie. Heb je al wat gekocht? Ja, ik heb een shirtje gekocht. En wat wil je nog gaan kopen? Weet ik nog niet. Dus het is echt wat je tegenkomt, wat je leuk vindt? Eigenlijk blind hierheen gegaan. Van wat is er? En ik zocht een handtas. Maar die heb ik niet gevonden. Nee, helaas. Bent u nog ergens anders naar op zoek? Ik was ook op zoek naar een jurk, maar ook niet ingeslaagd. Oeh. Wat heb je al gekocht? Ik heb net een tas gekocht. Een nieuwe e-spectus, die had ik echt nodig. Voor school? Ja, voor school ja. Mijn laptop die kon niet in me houden en die wel gelukkig ging. Dus dat heb ik eigenlijk gehaald. Ik kwam eigenlijk voor niks. Ik ging voor de gezelligheid mee. En, Dus eigenlijk ontbreekt er niks in je koopjescollectie? Nee, eigenlijk niet gewoon. Dus je loopt gewoon tegenaan? Ja, ik ging voor de gezelligheid mee met mijn moeder. Dus, nog een fijne avond. Ja, dankjewel. Jij ook. Wat vindt u van de braderie? Daar kan ik kort over zijn. Het zat heel gezellig. Dus je komt hier ieder jaar? Als ik vrij ben, kom ik hier ieder jaar. Komt u hier dan uit de buurt? Of? Ik ben geboren in Schagen en ik woon nu in Tuitjehoren. En we komen hier graag en de kinderen ook. Zeker voor de mazzeltasjes. Nou, nog een fijne middag. Ja, bedankt. U ook. U ook veel plezier. Zullen we hem er weer in doen? Ja, wel ook. Komt u hier ieder jaar? Nee, ik kom hier nooit. Komt u dan niet uit de buurt? Ik kom uit de buurt vandaan, maar ik kom hier nooit. Mijn vrouw gaat er ook heen. En u bent vandaag mee voor de gezelligheid? Inderdaad. Nou, ik vind het een hele leuke gezelligheid. Gewoon gezellig met de mensen onder elkaar. En gewoon, het is gewoon leuk. Van welk koopje zou je gelukkig worden? Nou, dat zijn van schoenen en van parfum. En heeft u al wat gezien? Ja, ik heb al wat gekocht. Een paar schoenen. En een body lotion. Wij hebben net een satéetje gegeten. Dus u kunt er weer tegenaan? Ik kan er weer tegenaan. Nou, dan wens ik u nog een hele fijne middag. Ik dank u. Ja, ik zou nog wel wat oorbellen willen. Nou, hopelijk kun je die hier vinden. Van mijn nieuwe slippers. Heeft u die net gekocht? Ja, hier. Bij Aadniester? Ja. Nou, u bent er hartstikke blij mee, zo te zien. Ja, mooi koopje. Was u er al lang naar op zoek? Nee. Onverwachte koop. Bent u op zoek naar een bepaald koopje? Nou, niet echt. Dus u bent hier gewoon voor de gezelligheid? Gezelligheid, ja. En gaat u nog een terrasje pakken? Dat hebben we net gedaan. Was het lekker? We hebben een heerlijke koffie met gebakje gegeten. Dus dat was heerlijk. Komt u hier uit de buurt? Spanbroek. We komen hier elke week. Dus als er wat te doen is, dan zijn we hier. Nee. Mijn vriendin wilde vandaag hier naartoe. Dus ik heb gezegd, nou, is goed, gaan we hier even naartoe kijken of er nog het leukste te vinden is. En, maar we zijn niet bepaald op zoek of zo hier ook. En is je vriendin nu ergens naartoe wat kopen? Ja, die is naar een kraampje gelopen met dameskleding. Dus ik denk, nou, wacht hier eventjes. Dus best wel druk bij die kraampjes. Dus ik denk, nou, trek me even terug. En, Nou, we hebben eigenlijk al wat gevonden. Wat hebben jullie gevonden? Een broek, een shirt, een legging en een jasje. Zo, dat is echt heel veel. Ja. Ja, wel. Ja. Waar bent u dan naar op zoek? Nou, ik keek naar een overhemd en een t-shirt. En heeft u al wat gevonden? Nee, nog niet. We lopen net over de markt heen. Waar komt u vandaan? Wil je dat precies weten? Ik kom eigenlijk uit Den Bosch. En via de marine ben ik in Schagen terechtgekomen. Maar ik woon tegenwoordig in Dirkshoorn. Zo, dat is een hele... Ja, daar heb ik ook nog op Curaçao en Aruba gewoond. Maar dat laten we maar even tussenuit. Maar Schagen is natuurlijk een fantastische stad. Ik woon hier met heel veel plezier.
En ja, er is hier zoveel te doen. Bijvoorbeeld vandaag deze braderie. Ja, fantastisch. En het Rode Kruis krijgt de kans om zich hier ook te manifesteren. Dus ja, het is allemaal een win-win situatie, noemen ze zoiets, hè? Nou, nog een hele fijne middag. Nou, jullie ook heel veel succes met Schaag FM. Dank je wel. Waar komt u vandaan? Uit Haaksbergen. En bent u hier dan op vakantie? Ja, we zijn hier op vakantie. Voor hoe lang? Voor 3 dagen. En bent u hier al voor de 3e dag? Of? Nee, we zijn net aangekomen eigenlijk. Dus u dacht even het centrum verkennen en toen kwam u dit tegen? Mooi druk, dus laten we maar gaan. Ja, ieder jaar op de braderie. Bijna wel, als ik kan wel. Ja. Komt u hier dan uit de buurt? Ja, uit Warmhuizen. En heeft u, u heeft al wat gekocht, zie ik? Birkenstokslippers voor mijn dochters. En wilt u nog iets gaan kopen of bent u nog ergens naar op zoek? We zijn nog op zoek naar een etui en een tas. Ik kom ieder jaar op de braderie. Ik ben een zonnebloemer. Dus ik sta eigenlijk altijd bij de zonnebloemer. Het mooie weer is wel. Komt u hier dan uit de buurt? Nou, nu wel in Schagen, sinds een jaar. Ik woonde in het zand. Dus dan lag het aan het weer, maar dan moesten we fietsen. Nou, u heeft dan nu weer mooi weer getroffen. Nou, mooi weer getroffen, dus nee, het is hartstikke goed. Kunt u de braderie in 1 woord omschrijven? De braderie in Schagen dus, hè? Nou, het is beren gezellig alle jaren. En het wordt alleen maar gezelliger en drukker. Gezellig, denk ik. En luchtjes. Ja, goedkoop shoppen. En kom je hier uit de buurt? Ja, ik woon in Schagen, vlakbij. Dus je komt hier eigenlijk wel ieder jaar? Nou, niet ieder jaar eigenlijk, want heel vaak ben ik ook op vakantie wanneer de braderie hier is. Maar nu was ik toevallig thuis. En het is lekker weer natuurlijk. Ja, dat is er natuurlijk ook mooi meegenomen. Waarom bent u hier op de braderie? Ik dacht, nou, misschien hebben ze wel wat leuke kleren voor me of een beetje wat doen. Eigenlijk wilde ik gewoon op het terrasje gaan zitten. Maar ik denk, ik loop er toch maar even overheen. Ja, ik ben hier omdat mijn vrouw dat gevraagd heeft. Maar ik vind het wel heel leuk ook, moet ik erbij zeggen hoor. Mijn vrouw zit in Magdershof hier. We komen niet uit Schagen. Maar we vinden dit wel heel leuk. Dus ze wilde even een gezellige middagje winkelen? Ja. En heeft u al wat gezien? Nou, wel lekkere hapjes die we straks even gaan nemen, denk ik. Nou, dan eet smakelijk. Dankjewel. Eens kijken of ik mijn huiswerk goed gemaakt heb. Kijkt of luistert u wel eens naar Schagen TV? Heel veel. En waarom? Voor ook het regionieuws, activiteiten. Daar ben ik op de hoogte, hè. Maar heel veel. Ik ga altijd met Seppen en dan ga ik altijd eventjes door. Want ik woon in Schagenbrug. En dan denk ik, weet ik tenminste wat er gebeurt en welke activiteiten er zijn, welke tijd. Want ik ga op heel veel dingen af. Elke avond. Ik schakel over van TV Noord-Holland naar, hoe heet het? En nou, meestal dan zetten we om 8:30 al over op Schagen FM. En dat is echt voor het regionieuws? Ja. Ja, voor het regionieuws. Ja. Iedere dag? Nee, niet iedere dag. Nee, niet iedere dag. En kijkt u? Zondags veel. Zondagsmorgens. De braderie van dit jaar was weer een groot succes. Heel veel mensen gingen naar huis met veel leuke dingen. Bedankt voor het kijken en op naar volgend jaar.